Ik ben er helemaal klaar voor. Laat die judo-leraar maar komen. Ik sla hem op zijn bek, jongen. Judo-leraar? Wat bedoelt? Er waren vandaag toch judolessen bij BIS? Nee, dit is CD-opnames. Dus ik heb hier de hele dag voor niks zitten trainen? Ja, ik denk het wel, Guido. Wat is dit weer voor organisatie, nee? Dan krijgt hij weer cadeautjes, want ja, hij is de baas. Ja. Het is goed. En Roelof zit er ook bij dan? Sjogje moet weer kut, sjogje wat ik doe. Pak het groen in de chat op mijn list en mijn bedrog. Wat? Ik ben geen wijf, ik ben een dame. Dames. Wie neemt de speelteam? Gallische dames. Nog een keer. Luister, ging niet goed. Nog een keer. 5, 6, 7 en. Boem, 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 boem. En handen op je schouders. Ring. Als ik maar droom. Hey, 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 klinkt de gym, ik zou een kantine eren. Is wel het allerliefste, alles komt er goed. En daar voel ik jongen joet. En daar voel ik jongen joet. Dus doe alle jij maar mooi en het blijft een beetje loert. Alles komt weer goed. Alles komt weer goed. Nou yeah, alles komt weer goed. Fris, alles komt weer goed. Alles komt weer goed. De CD-opnames zijn nu klaar. De CD moet nu nog worden afgemixt natuurlijk voor de voorstelling. Hier repeteren ze nog eventjes verder met Cheryl. Voor nu zijn we klaar met BIS TV en tot volgende keer.